Oer deze drompel binnen zoveel mensen binnenkam dat hij er skee van stiet. En dat kan alleen maar slimmer worden, want van Juweltalk in het publiek werd toch deze dwarren de wilde man in. Zowel mijn compagnon als ikzelf ben natuurlijk vervent liefhebbers van alle gebouwen enzovoort. Dus we ben ik altijd als horecaman wie altijd belutsen bij het wel en wee hier in de Lemmer. Nou ja, dat doet er natuurlijk altijd een beetje zeer dat zo'n mooi beeldbepalend pand in de Lemmer en nog wel in het centrum van heel zijn allure is ontdaan en dat soort dingen. De Wildeman is gebouwd in 1973 als logement en herberg en waard later een hotel en café. Ook is het pand gebruikt als centraal plak voor de wedstrijdbesprekings en de protestcommissie van het Scootse op Lemmer. Nou, dit is de bovenzaal. Deze zaal hebben we gerenoveerd. Hier werden vroeger allemaal het scootsie, het vergaderen houden. Het palaver werd hier houden. De commissie die ziet in die mooie herenkamer hebben we helemaal weer hersteld. We hebben een beetje het authentieke weer aanhouden. En ja, hier moet het gebeuren van Zimmer. Vroeger wisten je dus alle hoe lezen hoe het scootje zielen. Waarom nou niet meer? Het is nou bij een collega. En ja, dat lijkt natuurlijk wel moeilijk, maar wij zijn er klaar voor. Wij hebben het een beetje renoveerd ervoor. Dus ik zou zeggen, laat ze maar komen.